Hallo, welkom bij Escape Room Designer. Wij zijn een bouwbedrijf gespecialiseerd in het maken van mobiele escape rooms. Ik ben Martijn. Ik sta vandaag bij de Hightech Campus in Eindhoven. We staan hier vandaag met onze Cybersecurity Awareness Escape Room. En de Hightech Campus bestaat hier 25 jaar en daarom dachten ze, laten we iedereen eventjes verrassen met een leuke escape room. En dat gaan we hier ook doen. De komende 2 maanden staan we hier zo met deze escape room. En ze kunnen zich inschrijven via die link daar zo. En als het goed is gaat hier iedereen de escape room spelen. Dus ik zou zeggen, ben je nieuwsgierig? Ga je mee?